In de week van de poëzie werd in Kloosterburen een literaire salon gehouden. We gaan gedichten voorlezen, mijn zoon en ik. Ja, het woord God heeft hier vroeger geklonken, hè? Daarom, ik geloof dat er veel taal werd gebruikt in dit gebouw. En ik doe dat met wat lichtvoetige versen, wat sonetten, Olke Bollekes en mijn zoon, die schrijft jeugdpoëzie. Wat ga je voordragen vanmiddag? In ieder geval een paar gedichten, ook veel over de wierden. En één gedicht die heb ik geschreven op de plek tussen Eerum en Kloosterburen. Ja. We hebben een magistrale stralende zon, hè? Zo, ja, magistrale zon. Wij liepen witte zomer tegemoet. Twee mannen in het voetspoor van de honden. Alsof de tijd in stilte was ontbonden, zo helder leek het haast en zo voorgoed. Hij reisde nooit veel verder dan te voet op elke dag dezelfde oude gronden. Een man die in het voorbijgaan had gevonden dat weinig er maar werkelijk toe doet. We spraken heel behoedzaam langs de dood. Elk woord waarmee het weggaan werd benaderd, leek ons die middag onbeholpen groot. En liepen aan weerskanten van het water. Ik was de zoon en hij nog steeds de vader die een verdwaalde hond bij zich had. Kat is nu zo oud, hij is 23, dat hij doof is. Dus ik heb een sonnet gemaakt over een doof kater. Je weet wel, kater. De dag negeert mijn wens om niet te storen. Geblaf, een vloek, het kraaien van een haan. Een kind wenst krijzend niet in bad te gaan. Pompeus gebeier uit een verre toren. Gesprekken die al voor het ontbijt ontsporen in open deuren die je dicht hoort slaan. En dan zwelt het geluid het pijnlijk aan als klussers onverdoofd in muren boren. Zoals een sphinx, de poten recht naar voren, ligt onze kat volstrekt onaangedaan, omdat hij geen gebruik maakt van zijn oren. En daarmee gaat veel ergernis verloren, geeft hij me zonder woorden te verstaan. De dag is om te zien, niet om te horen. Er is een oud verhaal over de letters van de wereld die zich voorstellen voor ze meedoen in de taal. Zou er ook een letter zijn die te laat kwam of niet mee kon spelen, die niet paste in een zin? Soms moet je een gedicht schrijven over een letter die niet mee mocht doen, ook al heeft die nooit bestaan. Mijn vader loopt te zingen. Morgen beroependag. Ik kan vannacht niet slapen. Morgen beroependag. Je eigen vader in de klas. Dat is zwemmen zonder zwembroek, maar dan erger. Hij gaat natuurlijk weer vertellen over jungles die te heet. Over bergen die te hoog en over slangen die te giftig. En hij maakt het telkens groter, tot ik zelf gekrompen ben. En dan samen weer naar huis toe, dwergenzoon en reuzenvader, die vandaag te hard gegroeid is om nog leuk te maken.